Het is weer tijd voor Hit of Herrie. Dit keer luisteren Huub, Hanny en Hilbert naar protestzanger Boudewijn de Groot. Kom, zing nu van protest. Ik ben tegen overal die oorlogen vandaag. Tegen rijke lui die altijd veel meer kregen. Tegen slappe politiek daar in Den Haag. Tegen kappers, tegen dikke directeuren. Tegen Amerika zijn baas, tegen de paus. Tegen ouders die de hele dag zo zeuren. En Juliana, Beatrix en Klaus. Tegen stropdassen ben ik op een net bloesje. Tegen school en kaasfondue, tegen kantoor. Ik ben tegen de politie, tegen douchen. Maar protestzangers, daar ben ik voor. Ik ben tegen lekker shoppen, tegen kerken. Tegen spaarvarkens en luxe, tegen sport. Tegen braaf en keurig, domweg keihard werken. Ja, stop maar. Stop maar. Dit is waarschijnlijk het saaiste dat ik ooit heb meegemaakt. Als u zoveel te zeuren hebt, waarom doet u dat dan niet thuis? Met uw hoofd onder een deken. U beledigt Amerika, ons koningshuis. Waarom zingt u geen vrolijke liedjes? Ja, dat zijn immers zoveel leuke dingen zoals... Neem een voorbeeld aan ons. Wij zijn toch ook vrolijk? Met je vieze, vette haar. Verjaardagen zijn leuk, pasgeboren poesjes. Ga maar ergens anders protest zingen, meneer de Groot. En was je de volgende keer. Je ruikt naar natte hond. Ja, nu ben ik dus ongelooflijk chagrijnig. Zal ik je even kietelen? Laat maar, Hanny, daar kan ik dus gewoon tegen. Ik kan het woord tegen dus niet meer horen. Daar horen wij nooit meer wat van. Volgende! Die zien we nooit meer. Tegen!